Al liep het de nije Alverstedentocht Viervoort in de Ishal in Ljouwert wat justerjoen maar een theatervoorstelling uitbeelden hoe de sectiende Alverstedentocht verinnen zal. Nevens de makkers van de Tocht van Morgen zullen deelnemers met reflecterende hesjes en verplichte helmen rieden en binder detectieparties in steed van stempelposten. Die hesjes die er erbij, wel in twee kleuren, dit wie één kleur, maar inderdaad, iedereen zal, alle leden die zullen een hesje dragen. En de helm? De helm heb ik een deel zien die de meesten ik op hier, ja, die had er ook bij, klopt. Maar we zeggen niet detectieparties, maar je blauwe stempel in, hè, officieel. Ja, het stempeling hebben van zijn dat het er altijd bij zitten. Als je de meesten krijgt een transponder mooi, kist dan ze wel tussen wat die man of vrouw of partner riet. Maar we blijven wel stempeling en die poortjes die komen er net. De tocht van morgen gaat over de Elfstedentocht die misschien morgen wel plaats zou kunnen vinden. En het gaat over de toertochtrijders Willem, Annette en Lolke die alle met hun eigen motief beginnen aan de tocht. En we gaan ook onderzoeken eigenlijk in het stuk van wat zou er nou anders zijn als er morgen een Elfstedentocht komt. In 1997 hadden we nog geen smartphones en nu wel. Wat heeft dat voor effect op zo'n tocht? De première van de voorstelling wie uitverkocht, de winnegoed 1300 mensen. Wij zijn heel tevreden. Ik bedoel, ja, we hadden er keihard voor werken. Maar dan om naar dit moment te groeien en naar machinaal gewoon zo'n energie te gaan. En nee, wij zijn heel tevreden. Nou, ik moet zeggen, ik vond de hele geografie en de combinatie met kunst, het kunstrijden op de schaats en dan het Elfsteden repertoire zeg maar, tussendoor vond ik heel mooi gedaan. De geografie zeg maar. Fantastisch, vond ik wel. We zaten bovenaan, mooi zicht. En je kon het heel goed zien. Het geluid is perfect, het licht is perfect. Dus het is allemaal goed.